Dames en jongens, meisjes, welkom bij een goed nieuwe video. Vandaag heb ik wat moois. Ja, mijn oog is gevallen op iets nieuws. Een soort nieuwe datingshow, maar dit is zo cringe. Zo cringe. Echt. Oh. Iemand stuurde dit naar mij en die zei, Koen, dit is een nieuw programma. Het is een NPO-programma. Dan denk je al van, oké, nou dan zal het wel een bijzonder iets hebben aanzien. NPO is natuurlijk belastinggeld. Het heet Slaapkamer Dates en het is zeg maar dat mensen op een eerste date gaan, maar dat is dan op de slaapkamer van iemand. Echt, ja. Hoe verzin je dit? Geen flauw idee. Echt oprecht geen flauw idee. Maar ik weet wel dat wij er naar gaan kijken. Dus dat wordt mooi. Personaliseerde vriend. Oh man, maar dit, wat zie ik hier? Net een soort callgirl, ja? Ik ben hier. Voelt er een callgirl, oké. Geen expert mee. Deze keur ik allemaal wel goed hoor. Bro, what the fuck? Waarom heeft hij zo'n rare telefoon? Ik bedoel, waarom heeft zij zo'n... Waarom zit bro met een glas wijn een soort van naar te kijken op zijn telefoon? En... Wat? Dit is slaap. Wat is zij? Wat is zij? Waarom is zij in het leger? Wat gebeurt hier allemaal? De datingshow die gelijk de slaapkamer induikt. Oh, wat gebeurt niet hier? Niet eerst eindeloos chatten op een app. Geen eerste afspraak in een fancy restaurant. Nee. Maar een blind date. Gewoon ja. Bij je thuis. Ja, ja. Oké. Okay. Dames en heren, ik heb fantastisch nieuws voor jullie. En dan denken jullie, Koen, wat is dat fantastisch nieuws? En dat ga ik jullie nu vertellen, vandaar dat ik zei dat ik fantastisch nieuws voor jullie heb. Nee, even zonder gekheid. Ik heb dus best vaak de vraag, zowel van mensen op Instagram, en heel vaak zeggen, waar ik echt slecht tegen kan trouwens, zijn van die mensen van, oh, ik krijg heel vaak de vraag, waar ik... Deze sokken van heb gekocht. Hou gewoon je bek, Brigitte. Je krijgt die vraag niet. Maar ik heb dus oprecht best vaak de vraag van zowel via Instagram als in het echt. Van zo'n Arup, werkt dat nou? Nou, en dan heb ik even fantastisch nieuws voor jullie. Want op dit moment, als jullie deze video kijken, heeft Arup een pop-up store in Amsterdam. Op Koningsplein 5 in Amsterdam. Graag gezegd lang. En als je nou zegt van, kom hier omdat Koen zei dat ik hierheen moest. Dan krijg je gratis spot. Ik heb geen idee of dit mag. Maar op het moment dat dit nog in de video zit, betekent dat het mag. En dat je dus een gratis spot kan vragen bij de Arup store. Op het moment dat jullie dit niet horen, dan hoor je dit niet. Dus dit wat ik nu zeg is eigenlijk compleet zin. Maar je kan dan dus eindelijk Arup proberen. Want ik snap dat sommige mensen denken van... Ja, maar werkt het wel? En ik doe wel wat zo'n gekke waterfles, maar ik weet niet of het helemaal werkt. Blablabla. Nu is je moment. Koningsplein 5 in Amsterdam. Wees er snel bij. We zijn thuis bij Stefan. Een student met een passie voor motor. Is hij 21? Ik dacht dat bro 35 was. 21. Bro, kleed je niet zo als je 21 bent, man. Je hebt echt nog je hele leven om je zo saai te kleden. Even joezoe. Stefan, hoe gaat het? En doe dit ook niet, man. Gooi die flessen weg. Gooi die flessen weg. Mensen, even als je van die fles op je kamer hebt, gooi gewoon weg. Het staat echt nergens op. Er zit gewoon nog hier drank in. Er zit nog gewoon drank in. Waarom heeft hij een camera gericht op zijn bed? Waarom heeft deze gast een camera gericht op zijn... Ook geen onopvallende camera trouwens. Wel een beetje spanning. Bro, hij heeft nog een camera. Oh, wacht. Dat is natuurlijk voor de video. Oh, Canis. Oh, wat een L. Ik pak zo'n zieke L. Oh mijn god, wat pak ik een L? Wat pak ik... Dit is natuurlijk niet voor zichzelf. Dit is natuurlijk straks omdat die chick naar binnen komt. En dan willen ze natuurlijk niet met drie cameramannen staan. Zo. Valena. Hey, waarom wil je eigenlijk meedoen? Ik kon zelf mijn match niet vinden op Tinder. Dus ik ben benieuwd of jij erin geslaagd bent of... Kom je op mijn match niet vinden op Tinder? Nee, dat is lullig. Dat is lullig. Dat gaan we niet doen. Nee, dat is lullig. Dat is lullig. Dat is lullig. Hallo. Goedemiddag. Bro, wat een kleine kamer met zooi. Oh man, verschrikkelijk. Goedemiddag. Oh. Valena. Ik ben Stefan, aangenaam. Wat zei Valena. Valena. Heb je een lange reis achter de rug? Drie uurtjes. Oh, drie uur? Antwerpen. Goeiedag ja, zeg. Dat is wel Zala. Nou, waar mag ik plaatsnemen? Lekker op bed, denk ik. Kijk eens aan. Is het beste. Dit is zo ongemakkelijk, ouwe. Echt. Oh, het spijt me weer, mensen, dat ik jullie dit aandoe. Het spijt me oprecht. Even tussendoor, mensen. Ik weet niet of jullie het al meegekregen hebben. Ik denk het wel. Want we zijn fucking legend. We staan in de Ziggo Dome op 17 en 18 januari. Als de video online komt, ik heb geen idee of er nog tickets zijn. We hebben drie shows. Show 1 was meteen uitverkocht. Show 2 en show 3. Die volgens mij nu op 80% of zo. Die zijn bijna uitverkocht. Dus dat gaat waarschijnlijk deze week nog uitverkopen. Dus wil je erbij zijn, koop nu je kaart. Anders mis je het. Het was over een jaar, ik weet het. Maar als je niet koopt, ga je echt een jaar lang spijt hebben. Want het wordt echt fucking vet. Dus wees erbij. Doe dan niet zo stom en wees erbij. Ik zit op iets. Ik denk, verdraaid, wat zit het nou in mijn zak? Kijk nou. Bro trekt even een kleine 5 barkje uit zijn zak. Heb je ook wel eens dat je dan in je zak voelt en denk je, wat zit er toch in? En dan is het 500 euro. Ja hoor, prima. Hoe oud ben jij? Ik ben oud ben... Koen. 20. Ik ben 23. Oh, ze is 2 jaar ouder. Mooie, leuke jonge dame die mijn mooie optrekje komt ver... Jezus, wat. Dit is een stout dit, jongen. Dat is niet normaal. Zie je gelijk, jongen. Oh, hij kan helemaal niet aan. Zie je gelijk. Toen ik hier binnenkwam was wel direct dat ik dacht van, oké. Oh, zij is niet tevreden. Zie je nu al. Bro, waarom heeft deze foto hier een soort dildo... Op zijn hoofd. En waarom lijkt dit op de mannelijke Marije Zuurveld? Niet direct mijn type. Oh, niet zijn type. Ja, dus hij is niet heel lelijk. Een lieve jongen, dat wel. Ik zit al een tijdje op Tinder. Oké. En eigenlijk met mijn 21ste pas begonnen met daten. Die heeft eigenlijk tot nu toe alle mensen die ik... Hè? Oh bro, ik werd helemaal gek man. Ik zag dit shot
En ik denk oprecht, ze heeft gewoon de kleren uitgetrokken, ze heeft nu een bikini aan. Dit lijkt of zo, als in serieus. Ik dacht oprecht dat ze nu een bikini aan, maar als ik dan... Ik met mijn 21ste pas begonnen met daten. Die heeft eigenlijk tot nu toe... Toen dacht ik, hé, maar hier heeft ze geen bikini aan, maar blijkbaar was het dus deze twee delen. Sommige die gingen gewoon. Dit. Dit lijkt net een bikini. Maar dat is gewoon, dat hoort bij de ding. Is dit open? Ja, hè? Oké, okay, smerig. Gewoon direct al beginnen over, ja, wil je bij mij komen slapen? Wow! Oh mijn god, mensen, je verwacht het niet. Mensen op Tinder zijn geil en die willen alleen maar vieze dingen doen. Je verwacht het niet, je verwacht het niet. Kom je in één keer naar mijn slaapkamer zonder dat je überhaupt weet hoe ik eruit zie? Een beetje raar, hè? Ik voel me net een soort callgirl, ja? Callgirl? Ja. Oh, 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 oh. Nee. Wat doe je graag in je vrije tijd? Motorrijden. Ben ik een groot fan van. Hij kan motorrijden. Motor. Ik heb nog nooit op een motor gezeten. Maar ik vind het kleurtje al wel mooi. Ja, mooi rood kleurtje. Oh, nou wel cool. Wat doe jij zo allemaal in het dagelijkse leven? Ik werk als freelance model. Oh, freelance model. Dus, Okay. Ja, dat is wel te zien. Nou, dankjewel. Bro, het is een soort Bram Krikkenwanger zitten kijken. Ja, dat is wel te zien. Hoor. Ik heb dus een activiteit die ik mee heb genomen. Oh, nee. Die moet ik eventjes uit de gang gaan halen. Maar ik moet een beetje altijd in shape blijven. Ik ben pas beginnen en dacht van, nou, yoga is wel wat voor mij. Maar je ziet er wel uit als iemand die een beetje lenig is. Hoe ziet hij eruit als iemand die lenig is? Hij ziet er echt uit als alles behalve iemand die lenig is. Ja, die meditatiemuziek opzetten. Eigenlijk misschien. Wel, ja. Stel, ze beginnen ineens heel hard te tongen. Bro, ik zie hier lange vingers liggen. Lange vingers, what the fuck? Zie ik daar nou bang zitten shotglaasjes? Dat zou toch wel legend zijn, maar volgens mij niet, hè? Trieste vent, joh. Hij moet bang zitten shotglaasjes. Hé, Steven, als je mij een bericht stuurt, zoek je even van die bang zitten shotglaasjes op. Dus doe even. Ik moet zeggen, ik kreeg al een klein beetje last van mijn rug. Maar dat is misschien ook een teken dat ik vaker yoga moet gaan doen. Maar uit deze positie ga je dan in een bro, what the fuck? Dan... Jezus, je kijkt gewoon onder de rok, man. What the fuck? Huh? Wat? Gaan we meestal zo helemaal staan in de houding. Volgens mij heeft hij nog nooit geen yoga gedaan. En hij heeft in ieder geval zijn best gedaan. Dus voor mij is dat al een 9 op 10 voor het proberen. Een 9 op 10? Ik heb echt de juiste outfit ervoor aan. En met mijn schoen, ik dacht van, je gaat op date. Ja, hè? Je moet er wel een beetje goed uitzien. Precies, nou dat dus, is wel gelukt in nou, ik moet zeggen, bij jou ook. Gelukkig. Goed gematcht. De yogales heeft wat losgemaakt bij... Ze zijn al een uur onderweg, man. Dat is lang. Gaat hartstikke snel. Gaat goed, man. Stefan, een perfect moment voor Valena om even rond te gluren in zijn kamer. Oh, nee. Ring for sex. Een mes. Persoon te lijken. Oh nee. Oh, nee. Ze vindt condooms. Personaliseerde condooms. Ik denk niet dat ik ooit een condoom uit een regenhoofdje wil gebruiken, maar goed. Het is ook een manier van lezen, ja. Erotisch. Oh nee, oh nee! Oh! Je stond al helemaal verstopt. Ja, ik zat naar jouw prachtige boekencollectie echt. Wow. Oh, even een pakje Coolbest meegenomen, heerlijk. Tussen waarvan je denkt, dit vind ik wel interessant. Erotica boek, daar ben ik eigenlijk wel benieuwd naar. Oh, ik heb hem zelf nog niet helemaal gelezen hoor. Ik heb hem niet zelf aangekocht. Aangekocht. Mijn opa, die moest naar het verzorgingstehuis. Zijn hele huis stond nog vol met spullen. Jezus. Ik ga toch niet zeggen dat het van zijn opa is? Dat zou echt verschrikkelijk vies zijn. Ergens diep achterin een hoekje lag dat boek dus verstopt. Oh, het is echt van zijn opa. Het is oprecht van zijn, het is Yusuf van zijn opa, man. Waarom vertel je dit nou? Dit is nog het minst aantrekkelijke geile ooit. Oh nee. Ik ben eigenlijk best wel benieuwd. Ik weet dat 50 Shades of Grey echt een heel fenomeen was. Een man ook in dat pak. Ja, hè? Ja. Waarom denk je anders dat ik een pak aan heb? Oh jezus. Oh nee. Nee. Oh. Dus jij bent ook van die kant uit dan? Oh. Ja, zijn tijd wel eens. Nee. Ik moet even pauze, man. Ik moet even pauze. Al ervaring mee dan? Nee, dat valt wel mee, ja. Valt wel mee. Tadala. Doet het pijn? Hij trok hem naar buiten. Ze was teleurgesteld en wilde niet bekennen hoe ze van binnen ineens schrompelde zonder zijn uitdijende aanwezigheid. Sanus! Cheers! Proost! Oh, dat smakken. Nou, hè? Bro, Anton heeft het geëdit, ik zweer het je. Kijk hoe lang hij smakt. Dit kan niet echt zijn.
Nou, hè? 9 smakken! Die foto's die wil ik eigenlijk wel zien dan natuurlijk. Zeker als je zeg maar mijn kaartje pak. Je kan de QR-code scannen. QR-code scannen. En dan kom je op mijn persoonlijke site terecht. Oh, jezus. En nee, het is geen OnlyFans, want daar doe ik niet aan. Nee, toch niet. Hé, verdorie. Deze keur ik allemaal wel goed hoor. Oh, nou, dankjewel. Dit is toch ongemakkelijk. Dat hij haar foto gaat bekijken als ze er tegenover zit. Dat is nog erger dan wat ik in die intro zag. Dit is echt verschrikkelijk. Modellenfoto's, daar kan ik zeker niet over klagen. Oh. Wat ik het leukste vond aan Steven is dat hij wel heel open is over zichzelf. Ondanks dat ik toch wel wat rare dingetjes aantrof in zijn kamer. Die condooms. Ik dacht eigenlijk niet dat die gevonden zouden worden. Maar ja, het lege hoofd leek toch net iets te onschuldig. De houdbaarheid is nog goed. Aparte foto ook. Je ziet er eigenlijk uit naar mij toe als een hele brave jongen eigenlijk. Oh, een paar one-night stands gehad, maar daar blijft het ook wel. Dat zou je toch niet verwachten van jou? Oh. Nee, toch niet. Nee. Hij komt helemaal los, Stefan. Hij komt helemaal los. Wat is jouw bodycount dan? Oh. Nou, dat zijn er dus maar 3. Ik heb een paar one-night stands gehad en de bodycount is maar 3. Dus het, die paar, waarvan ik dacht dat zijn er dan 5, zijn er dus maximaal 3. Het is 100% maar 1, hè? Wat dacht jij toen? En hier bloeit het op, man. Tommy used to work on the docks. Junior's been on strike. He's down on his luck, it's tough. We'll give it a shot. Nu neuk je het zo hard aan. Oh, we're halfway there. Ik vind je een hele lieve jongen, maar qua klik voel ik het niet echt. Hoe zit hij? Bro, hoe zit jij? Kanus, ouwe. Ik wil niet veel zeggen, maar Stefan, weet je zeker dat dit het type mensen waar je op valt? Dames en heren, hopelijk hebben jullie ogen er niet uitgestoken met satéprikkers. Zowel, vervelend. Want dan kan je niet meer zien. Ik vond het echt verschrikkelijk om naar te kijken. Maar hopelijk vonden jullie het wel leuk. Vond je het leuk? Dat zeker een duimpje omhoog achter. Abonneer op mijn kanaal. We hebben bijna 1 miljoen subs. Ja, mijn mat werkt het ook thuis. Ik denk misschien bij mij ook. Abonneer! En tot later!